Ja, wij gaan gewoon door, hoor. Live vanuit Utrecht. En de teller staat inmiddels op 404.368. Cultuurinactie.nl. Zorg ervoor dat er zoveel mogelijk mensen naar die website gaan en met ons meedoen en ons ondersteunen. Inmiddels aangeschoven, ja, je hebt eigenlijk helemaal geen aankondiging nodig, hè? Doe het toch maar. Doe het toch maar. Ja, een superster en hele bekende comedian, cabaretier. Ja. Iemand die meerdere malen de oudejaarsconferentie heeft mogen spelen. En iemand die vooral heel succesvol is als cabaretier. Dankjewel. Guido Weijers. Wat een introductie. Ja, mooi hè? Hoe is het met je? Het is stil in huize Weijers. Maar dat zorgt ervoor dat als ik op het podium niet creatief kan zijn, dat ik dan maar op andere manieren dingen wil maken. Dus de keuken is nog nooit zo schoon geweest. En ik probeer op andere manieren mijn tijd te vullen. Maar ook oplossingen te bedenken voor de culturele sector en voor de evenementenbranche. Want we willen weer iets doen. Want als we kijken naar jouw persoonlijke situatie, hoe stil is het? Het ligt letterlijk. Ik zou nu 4 dagen in de week vol on tour zijn. Eigenlijk tot begin juni, dus tot nu. Maar vanaf februari is dat gewoon allemaal uit de agenda gehaald. En ik zou pas 1 september weer gaan toeren. Dus ik heb letterlijk even in de agenda gekeken. Dat betekent dat er 7 maanden gewoon uit je agenda gesneden gewoon wordt. Gewoon helemaal blanco? Helemaal blanco, En zijn er dan nog andere werkzaamheden die wel doorgaan? Ik heb wel... Ik treed op met een theatercollege over geluk. Dat heb ik wel omgezet naar een soort webinar. Dat is leuk. Dan heb je 1 keer in de 2 weken nog een klusje voor een bedrijf. Maar dat is natuurlijk niet waarvoor wij het leven. Zeg maar. Is dat een online klusje? Ja, dat is dan veel online, ja. En als ik dan kijk, als ik kijk naar mensen die op het podium staan, in theaters, op evenementen, dan zie ik allerlei verschillende persoonlijkheden. Dan zie ik mensen die heel treurig zijn en een soort van in een hoekje gaan zitten en vooral heel veel ellende beleven. Ja. En ik zie mensen zoals jij, Guido, die heel ondernemend zijn, op zoek zijn naar oplossingen en alles op alles zetten om er toch wat van te maken. Ja, maar die oplossingen zoek ik niet alleen maar voor mezelf, maar ik denk, wij hebben altijd zo'n grote bek dat wij de creatieve sector zijn. Ja, kom dan ook met oplossingen. Denk dan buiten de lijntjes, maar blijf binnen de regels. Dat was een beetje mijn credo. Dus, maar het feit is natuurlijk wel dat de zalen nu leger zijn dan leeg. Maar desondanks heb jij... We hebben trouwens ook beeld, hè, van hoe leeg de zalen op dit moment zijn. Ja, ik heb een ode gemaakt aan de lege zaal. Een ode aan de lege zaal. Zo, laten we gaan kijken. Dat moment dat je een uurtje na de voorstelling door een lege zaal naar de backstage loopt om je koffer op te halen en het theater te verlaten. Dat moment, laat op de avond, die lege zaal, daar hou ik zo van. Die lege zaal. Die zaal die heeft meegekeken die avond en zag dat het goed was. Die zaal die iedereen onvoorwaardelijk omarmde. Die 4 muren waarbinnen alles mocht gezegd en gedacht. Die zaal die vrij plaats was voor creativiteit. Die lege zaal waar de vrienden van de techniek net klaar zijn met het afbreken van het decor. Die lege zaal waar een uur daarvoor die staande ovatie nog zo overweldigend klonk. Daar waar de warmte van het publiek nog nadampt. Die lege zaal waar die avond hard is gelachen, maar ook is verwonderd en overpeinst. Ik mis die lege zaal. Ik mis de stilte vooraf en de stilte na afloop. Maar zo leeg als de zaal nu is, zo leeg is te leeg. Stilte is pas mooi als er ook reuring is. En de schoonheid van een lege zaal kan bestaan omdat we weten welke verhalen er worden geschreven en welke herinneringen er worden gemaakt als de zaal vol is. Nou, dit was fase 1, treuren. Ik vind het een prachtige ode. Het is ook heel mooi gemaakt trouwens. Mooi gefilmd. Ja, het is Ismaël Lots uit Groningen. Die heeft dat gefilmd. Die kan zo mooie dingen maken. Ja. Ergens vind ik het ook pijnlijk en treurig om die lege zaal zo te zien. Ja, het is een andere vorm van leeg. Want normaal gesproken geniet ik als een soort stilte na de storm. Vind ik altijd heel erg fijn in een theater. Maar nu is die lege zaal, er wordt niks meer gedaan. Dus er komt geen geschiedenis meer bij. Die zaal die vult zich niet meer met nieuwe verhalen.
En dat is natuurlijk jammer, want ja, het theater is daarvoor gemaakt. En je gaat vooral bedenken waarom hij leeg is. Ja. Om een hele pijnlijke reden. Ja, en dat we ook nog niet weten wanneer hij weer vol zal zitten. En want 30 man, ja, dat is natuurlijk nog niks. Ja, we hebben het net gehad dus over de huidige situatie en over het feit dat jij heel creatief bent en ondernemend en doorgaat. Je hebt de oplossing gevonden. Ik heb een oplossing bedacht. Nee, de oplossing. Nou ja, het zou in ieder geval een zetje in de goede richting kunnen zijn. Want wij hebben wel bedacht dat er mogen nu 30 man vanaf 1 juni in een theaterzaal. Bioscopen mogen nu 30 mensen ontvangen. Wat nou als we dan 3 zalen naast elkaar bouwen die allemaal uitzicht hebben op hetzelfde podium? Dan heb je ineens 3 keer 30 man. En vissen in elk een apart aquarium kunnen elkaar niet besmetten. Dus met die gedachte hebben wij gedacht, nou, dan kunnen we onze capaciteit van mensen al 3 keer groter maken. Dus ik heb afgelopen week voor meer dan 100 mensen opgetreden in Den Bosch met dit nieuwe systeem. Maar welke steden doen nog mee? Nee, we hebben dit plan voorgelegd aan de gemeente Amsterdam, de gemeente Rotterdam, Utrecht. En die allemaal op papier zeiden ze, ja, is een evenement of het is een theater en er mogen maar 30 man in. En toen dachten we, ja, maar jullie lezen niet verder. We hebben al die groepen blijven gescheiden. Dus er komen nooit meer dan 30 man met elkaar in aanraking. Dus heb je het gevoel dat de overheid niet in oplossingen denkt? Het is natuurlijk zo dat ze allemaal nieuwe regels krijgen en een noodverordening krijgen. En de eerste ambtenaar die wel iets toestaat en het blijkt onveilig, ja, die kop gaat rollen. Ja. Dus ambtenaren zijn heel terughoudend op dit moment om ja te zeggen. Dus we hebben op een gegeven moment met een stel gekke ondernemers in Den Bosch gezegd, we gaan het eerst bouwen. Dus er zijn trailers ingereden, die hebben mobiele units. Een podiumbouwer uit Den Bosch heeft gezegd, doe het op ons terrein. Iemand anders zei, ik lever een gratis LED-scherm. En iedereen deed belangeloos mee. Okay. En toen hebben we het helemaal gebouwd, alle protocollen klaargelegd. En toen pas de gemeente uitgenodigd van, nou, volgens mij is dit een coronaproof theater. Als jullie denken van niet, zeg maar hoe het beter kan. Maar je hebt het dus wel over mobiele theaters. We hebben het nu in een soort mobiele vorm. Eigenlijk de VIP-units die normaal gesproken bij de Tour de France langs de kant van de weg staan. Aan de lijn staan, ja. Ja, die hebben wij er neergezet als een soort vrachtwagens. En we hebben afgelopen week al gespeeld. Ja, dat vertelde je net al in Tilburg voor meer dan 100 man. Het was 1 juni om precies te zijn. Den Bosch is de culturele hoofdstad van het zuiden. 1 juni, hè? 1 juni. Ja, op de dag dat het kon, meteen van start. En hoe was dat? Was fantastisch. Je merkte echt dat het publiek weer zin had in een avondje uit. En dat ze, ja, de soort koeien die weer de wei in mogen. En die sfeer ging er ook echt. En wat waren de reacties van het publiek? Precies dat. Het mag weer. En het publiek kon elkaar ook zien. Dus ze zaten wel allemaal achter een glas. Maar je had toch het idee dat we in een soort kringetje zaten, zeg maar. En daar hebben we trouwens een prachtige aftermovie. Ja, dat weet ik. Je bent van de prachtige movie. Ja, maar dit is weer ook gemaakt door een vriendin van me, Isabel, die dat weer fantastisch heeft gemaakt. Den Bosch, 1 juni, Guido Weijers met de oplossing voor het theater. Niet 1 keer 30 personen, maar 3 keer 30 personen plus je eigen medewerkers. 108 mensen zaten er. We gaan kijken. Ja, net zoals het vorige filmpje, de ode aan de lege zaal, ziet dit er prachtig uit. Hele mooie oplossing. Het eerste wat ik wel denk is, dit kost toch enorm veel geld? Veel te veel. Dus, ja. Dus dit is daarom ook ontzettende dank aan iedereen die belangeloos heeft meegewerkt. Maar het zou wel een oplossing kunnen zijn als je dit nou in een simpele vorm ergens op een terrein waar ook in Nederland neerzet. Alle burgemeesters in Nederland mogen bellen als ze zeggen we hebben genoeg meters en we hebben genoeg parkeerterrein om het neer te zetten. En je zet het 3 weken neer en je programmeert 's middags kindervoorstellingen en 's avonds cabaret. Maar moeten we dan, nu, dan is het niet te duur. Maar moeten we nu al zeg maar al deze kosten gaan maken terwijl de zalen misschien over, laten we zeggen, een half jaar helemaal weer open gaan?
ik ben altijd van denk in oplossingen. En ja, ik kan niet een half jaar stilzitten. Ik wil nu gewoon graag mensen weer blij maken. Maar dan moet je dus ook financiële afwegingen in maken. Want kost dit jou ook veel geld? De hele evenementenbranche ligt op zijn gat. Iedereen heeft gezegd, wij werken belangeloos mee. Dus nu is ook de mogelijkheid om het... Als je dit uitbouwt voor een weken, niet voor één avond. Hè, zoals wij het hebben gedaan, dat was natuurlijk alleen maar om mensen op ideeën te brengen. En als mensen hierdoor nog betere ideeën krijgen, alleen maar top. Als die cultuursector maar weer een beetje vlot getrokken wordt. Als de evenementenbranche maar weer denkt, hey, we kunnen onze capaciteit 3 keer vergroten. Als je dit vanaf 1 juli voor 100 mensen per zaal mag doen, ja, dan heb je dus al 300 man. Guido Weijers met wellicht de oplossing. Is er dit jaar nog een oudejaarsconferentie die jij mag leiden? Ja, dat is moeilijk. Ik ga hem sowieso maken. En in welke vorm we hem gaan spelen, dat is natuurlijk nog totaal onbekend. Ik heb een suggestie voor je. Ja, nou ja, dit theater is wel een vorm. Maar ik zou juist iedereen nu willen oproepen als we dit idee omarmen. Hè? Dus 3 zalen in plaats van 1. Dan kunnen we dit nog veel beter maken. En veel beter. Misschien mag het glas straks weg. Hè? Want nu was het allemaal in glas. Misschien mogen we er een terras van maken. Of misschien mogen we... Er zijn nog zoveel mogelijkheden. Maar laten we met z'n allen iets nieuws verzinnen waar ze in Den Haag nog niet aan hebben gedacht. Nou, jouw ondernemingsdrift en jouw doorzettingsvermogen is in ieder geval heel inspirerend. Dat is 1 ding wat zeker is. Namens hoeveel mensen ga jij zo meteen tekenen? Ik ga tekenen namens al die 108 mensen die er afgelopen week bij die test bij waren. Want dat zijn natuurlijk toch de pioniers geweest. Maar je mag niet echt tekenen namens het publiek. Want het moet wel echt... Ja, maar dit was ook geen publiek, want anders mochten we het niet doen. Okay. Dit waren de ondernemers van de bedrijven die ervoor hebben gezorgd dat dit allemaal mogelijk was. Oké, dan tellen ze wel mee. Ja, dit zijn de medewerkers. Dus de techniek werd gratis geleverd. Maar we hebben wel tegen het licht- en geluidsbedrijf gezegd, dan mogen de mensen die bij jullie werken, mogen komen kijken. Hè, die mobiele units, die werden gratis geleverd. Dan mogen iedereen die mee heeft gewerkt aan het project zelf... De mensen die dit mogelijk hebben. De podiumbouwers daar. Ja, 20 mensen uit je eigen bedrijf, zet ze er neer. Heel goed. Ja. Dus we gaan tekenen namens... Dan is het namens 108 mensen. Guido Weijers, 108 mensen. Nou, dan komen we op 404.476.